Sporting Hasselt mocht het veld op versus Kelmis. De Hasselaren willen absoluut bij de eerste zes eindigen en alleen winst op deze speeldag zou met andere woorden goed zijn. Het is Simon de Mulder die in de 25e minuut Hasselt op 1-0 zet, meteen de rust scoren. Hasselt laat Kelmis nu te veel in de wedstrijd komen en in minuut 72 is er Matt Debra die de bezoekers op gelijke hoogte zet en meteen tekent voor de eindscore. Een puntendeling voor Sporting Hasselt is te weinig en dat was net wat wij ook intern konden aanhoren. Ja, ik denk dat we eerst zelf goed beginnen aan de wedstrijd. We krijgen een aantal kansen. We maken er eentje, maar we hebben toch de 2-0, of zo laten, 2-0 en de 3-0 laten liggen. En zo gaan we er rusten. En dan weet je, ja, met de gedachte van, we gaan het weer moeilijk hebben. Hè? Als de tweede goal uitblijft, heb je altijd de laatste tijd bij ons het gevoel van dat we achteruit gaan. Maar we zullen dit intern moeten bespreken, hoe dat we dat kunnen verbeteren. En heel volwassenen te spelen en de 2-0 te maken en de wedstrijd uit te spelen. Dus dat is niet gelukt.